Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag heb ik wat leuks ontdekt. Ik geef mijn intro en daarna ga ik verder met dat doe ik altijd. Oké, ik lig nu al een week op bed met een bepaald virus, wat we inmiddels allemaal kennen al een jaar lang. En ik heb dus niet heel erg lekker voor mijn dieren gezorgd. Ik heb wel ervoor gezorgd dat ze allemaal in leven blijven natuurlijk, maar ik ben hier niet heel veel gekomen, want ja, ik ben een beetje grieperig. Kan je misschien ook zien aan mijn hoofd, ik zie niet heel gezond uit. Maar goed, ik kom dus vanmiddag in mijn kamer en ik zie in één keer dit. Nou is dit mijn Formica Ruva kolonie en is hier op zich niks geks aan. Ze hebben een hoop gemaakt, dat doen ze altijd. Dit zijn ook de mieren die in, die in het bos een hoop maken. Maar er is iets veranderd en dat gaan we in deze video bekijken. Deze Formica Ruva kolonie die gaat best goed. Ze hebben het meeste broed hebben ze allemaal in de hoop liggen, waardoor ik niet goed kan zien hoe goed het gaat. Maar als ik zie hoeveel werksters ze hebben en hoeveel broed ze in het nestje hebben wat ik hier achter heb liggen, waar ik zo ook nog op terugkom, dan kan ik best zien dat het goed met ze gaat. Wat ze best veel doen de afgelopen dagen is dat ze daar uit de ingang de poppen mee tillen. En die leggen ze dan een soort van te zonnen eigenlijk als het warm is. Dus dat heb ik ze al wel zien doen. Maar het viel me vandaag op dat hier beneden op deze steen, wat normaal gesproken een voersteen is, ook allemaal naalden liggen. Het leek me dus wat interessant om dit op te tillen, want het ziet eruit als een satellietnest. Satellietnest is een nest naast het grote nest, wat de mieren gebruiken om bijvoorbeeld broed op te slaan. Dus ja, deze video gaan we dit optillen en dan kunnen we gelijk zien of het goed gaat met deze kolonie. Oké, ik heb een beetje moeite met het licht goed zetten. Maar als ik deze nu optil, dan verwacht ik, moet je kijken zeg. Dat noem je pas een gezonde kolonie. Moet je kijken hoeveel poppen dit allemaal zijn. Zo. Dit is bizar zeg. Dit is dus wat je noemt de satellietnest. Oké, ik ga de steen weer terugplaatsen. Ik heb ze nu wel genoeg verstoord. Het is niet de steen die de poppen zal breken als die erop ligt. Het is een heel klein steentje. Even ervoor zorgen dat de werksters allemaal van mijn hand af gaan. Ja, het is wel grappig dat hier zo de poppen onder liggen. Want die hebben ze vooral broed liggen in de hoop. Waar ze nu nog steeds broed hebben liggen. En in het nest hierachter, dat gaan we nu even bekijken. Vanuit de hoop komt dit buisje. En dat buisje, ja, die gaat dus naar dit acrylnest hier zo. En in dit acrylnest zitten ook nog wat werksters en de koningin. En zoals je ziet, zit hier ook heel veel broed. Nou zijn dit vooral eitjes en hele jonge larven. Wat me op is gevallen, dat ze de eitjes en de jonge larven in dit nestje hebben. En dan vervolgens, als het ouder wordt, gaat het in de hoop. Nou is het jammer dat we niet in de hoop kunnen kijken zelf. Je zou zeggen dat het wel kan, omdat het hier dus wel tegen het plastic aan ligt. Maar de manier hoe ze de hoop hebben gemaakt, houdt in dat je dus niet kan kijken in de hoop. En daardoor is het dus ook best lastig om te zien of het goed gaat met je mieren. Want ja, je ziet dus niet, behalve dan die paar poppen, hoe het met ze gaat. Nou heb ik de afgelopen tijd best wel geprobeerd om ze flink wat te voeren. Ik loop stage in de dierenwinkel dus, en alles wat ze daar over hebben aan diertjes, dat gaat naar de Ruva kolonie. Dat houdt dus in een paar krekeltjes, wat krulvliegen heb ik laatst een hele bak erin gegooid. Dat ga ik binnenkort weer doen. Ga ik ook filmen. Dus ja, ik ben ze goed aan het voeren en dan krijg je dus ook zo'n extreme groei. Wat dit me laat zien is dat ik zeker denk dat we eind 2021 naar het grote nest kunnen overgaan. Mocht je nou niet weten welk grote nest ik het over heb, dan komt hier zo nu een video van het grote nest. Voor de rest zie je hier nog een andere video van me en dan kan je hier zo abonneren. Ik heb dit vrij korte video weer, maar het is een video en ik zeg het toch elke week weer. Nou goed, tot volgende week en ik word wel beter, dus ja, dat virus is zo voorbij. Nou goed, laters!